en welkom bij weer een nieuwe vlog. Het is vandaag vrijdag 13 mei en het is best een speciale dag, want ik ga vanmiddag de sleutels inleveren van mijn appartement. En dan woon ik ook vanaf vandaag officieel bij Laurens, dus dat is wel heel erg leuk. Ik ga dadelijk eerst naar de cursus schilderen en tekenen en ik wil proberen om dit keer wat te kunnen filmen. Ik moet wel even kijken of ik dan niet te veel mensen op de camera heb. Maar ja, ik ga het gewoon proberen. Dus wellicht zie je daar dadelijk wat beelden van. Zo, ik ben in mijn oude woning en ik dacht dat het wel even leuk was om een empty house tour te doen. Dus ik ga jullie even meenemen in mijn woning. Dit is waar je binnenkomt in de woning, dat is de voordeur. Nou, hier heb je de cv-ketel. Ik zal even omdraaien. Nou, dit is het halletje met aan de linkerkant een badkamer. Hier stonden mijn wasmachine en mijn droger erbovenop. Nou, hier een wasbak. En een douche. Dan gaan we daar tegenover. Dat was mijn slaapkamer. Best een flinke ruimte. Dan gaan we weer verder in de gang. Hier is het toilet. Even laten zien. Ja, gewoon vrij simpel. En dan komen we in de woonkamer. Dat is ook best een flinke woonkamer. En dan hebben we nog de keuken. En dit is de keuken. Goed om te weten dat het dus van een woningcorporatie is. Ja, dit is het. Ik ga het wel missen, want het was wel een heel leuk mooi huisje. Maar ja, ik ga zo de sleutel inleveren en dan spreek ik jullie straks weer. Zo, de sleutels heb ik ingeleverd. Dus ja, het is ook weer afgesloten. Ja, niet helemaal, maar de nieuwe bewoner is namelijk nog niet bekend. Dat is nog niet helemaal rond. Dus mijn overnames moeten nog geregeld worden. Dus het is dus nog niet helemaal rond, maar dat gaat ook goed komen. Aan de ene kant baalde ik er wel een beetje van dat dat nog niet helemaal rond was. Want ik vind het toch fijner dat je dan de sleutels inlevert en dat het gewoon klaar is, zeg maar. Dat is dus nog niet zo, wat wel jammer is. Maar goed, het is wat het is. Dus het is weer een oude deur gesloten en een nieuwe deur gaat open. Dus dat is wel fijn. Ik heb ook gelijk eventjes het water opgezegd, het abonnement en de meterstand doorgegeven. Dus natuurlijk ook niet vergeten. En ik heb net eventjes een tijdje aan de telefoon gehangen met de verzekeringsadviseur. Althans, ik zit bij een assurantiekantoor voor mijn verzekeringen, alles bij elkaar. Want ik heb natuurlijk een inboedelverzekering en een aansprakelijkheidsverzekering. Ik wist niet zo goed wat ik daarmee moest, maar ik moet dat moeten we samen hebben straks, die verzekeringen, Laurens en ik. Dus ik belde eigenlijk om het op te zeggen, maar hij zei, die man van de verzekering, die zei tegen mij van dat is niet verstandig. Je moet eerst de verzekering bij hem regelen en dan pas opzeggen. Want als er in de tussentijd iets gebeurt met de spullen of met wat anders, dan heb je een probleem. En dat wil je niet. Dus, en zo duur is die verzekering niet om nog eventjes een paar dagen of een maandje door te betalen. Ik heb liever dat het goed geregeld is dan dat je dadelijk kosten kwijt bent aan een probleem. Dus dat was wel heel erg fijn. Hij kon ons heel fijn advies geven. We gaan eventjes alles uitzoeken en gaan dan een keuze maken die het beste bij ons past. Dus dat is eigenlijk nog het laatste wat echt geregeld moet worden.
Mijn inschrijving bij Laurens hebben we ook gedaan. Dat hebben we 3 weken terug al gedaan. En dan voor de datum van vandaag. Ik heb nog geen brief van de gemeente binnengekregen. Dat moet ik er wel bij zeggen. Altijd weer een boel regelen. Maar goed, ik raak er ook wel af en toe een beetje gestrest van, merk ik. Maar goed, dat hoort er ook een beetje bij natuurlijk. We hebben het nu wel gewoon... het is wel gewoon goed geregeld nu. Ja, nu kan ik eindelijk eventjes relaxen. We moeten eigenlijk ook nog boodschappen doen. Maar ik zei tegen Laurens, ja, misschien kunnen we dat straks beter even samen doen. Want dan kan ik nu eerst eventjes bijkomen van de drukte van de dag. Straks weer even nieuwe energie. Dus ik denk dat ik eventjes serie ga kijken. Een aflevering. Ik kijk trouwens, welke serie was ik nu aan het kijken? We zijn er 2 aan het kijken. We kijken samen op Netflix, Laurens en ik samen, kijken we Vikings Valhalla. We hebben net heel Vikings afgekeken, die eerste serie van 5 seizoenen. En zijn dus nu met die nieuwere begonnen. En zelf kijk ik weer Vampire Diaries op HBO Max. Ik heb die vroeger helemaal alle 8 seizoenen gekeken. En laatst ben ik weer begonnen. Ja, ik weet niet. Ik had daar ineens zin in. Dus ik dacht, ik ga gewoon af en toe een aflevering kijken. Dus dat is nu een beetje zo'n serie die ik tussendoor kijk. En waar ik niet te veel mijn aandacht bij hoef te hebben. En gewoon even tot rust te komen. Dus ik ga even kijken en dan zie ik jullie straks weer. Dit mag hier blijven. Hallo. Shit. Nou, zoals jullie zien hebben wij boodschappen gedaan. Want dat moest ook gebeuren, dat had ik al verteld. Maar we besloten net om dat even snel te gaan doen. Dus dat is voor de hele week. Althans, dat is de bedoeling. 2 kratjes. We gaan alles opruimen en dan gaan we beginnen met koken. Want het is in de tussentijd alweer 5 uur. Of we vreten gewoon een hele zak choco. Dat is ook een optie. Maar ik denk het niet. Ja. Ik ben al aan het opnemen, weet je dat? Nee. Oh. Hoi. Nu moet ik jou eruit knippen. Nee. Wist je al dat ik aan het opnemen ben? Ja, dat wist je. Oh. Oh ja joh. Oh ja joh. Ik zag deze nog liggen, die kunnen we ook wel... Ja, ruimte is aan voor de grap. Oh. Is dat een goed idee? Dus we er naar uit. Zweetsok. Dat had ik gisteren ook. Abba. Waarom ruikt het hier naar? Godverdamme. Ik gooi hem weg, want ik heb die een zweetsok sla. Oh, misschien ook wel handig aan de mensen om te vertellen dat we burritos maken. We zijn wel aan het snijden geweest, maar... Zo, smakelijk. Nou, dan zitten en leggen we dan in het zonnetje. Deze slaapkop. Ik ga lekker een boekje lezen. Zoals je ziet zitten wij in de auto. Wij hebben even besloten, of ja, Laurens heeft besloten dat hij zijn auto wil wassen. En dat gaan we even doen bij zijn ouders thuis, want dan kan hij gewoon even met de hand wassen. En daar kan het. Daar is genoeg plaats om dat te doen. Dus daar gaan we naartoe. We weten niet of zijn ouders thuis zijn, dus als ze thuis zijn is dat gezellig en anders dan... gaan we gewoon de auto wassen. Misschien dat ik wat ga lezen tussendoor. Nou, we gaan het zien.
ben gisteren helemaal vergeten de vlog af te sluiten. Het was rond 12 uur geworden bij de ouders van Laurens en het was echt super gezellig. We hebben nog even lekker geborreld in de tuin met de open haard aan. Dus dat was wel, dat was heel leuk. Nou, bij deze sluit ik de vlog af. Tot de volgende keer en vergeet je niet te abonneren op mijn kanaal. Doei doei!